Nog Eindbulken. Ja! Meijel wint het OLS. Goed zo! Gefeliciteerd! Ja, we hebben hem! Oh, chic! Hoe is de laatste minuten beleefd? Ja, spannend. Echt. Oh, ik had vanmorgen al zo'n gevoel van... Er gaat iets gebeuren, maar... we hebben hem! Proficiat! Dank je. Lilian, dat is een hele goede sensatie. Die blijven best. Gefeliciteerd! Dankjewel. Wat gaat er doorheen? Nou, er komt er nog meer van ons aan, dus... Proficiat, hè? Oh. Hoe is het? Heel veel emoties, ja. Ja. Is de OLS gewonnen? Sorry? Is de OLS gewonnen? Ja, ja. Ja, top. Ja. Ja, echt gaaf. Ja. Als dat kunnen denken, de eerste keer. Ja, je schiet het eerste jaar mee en dan gelijk deze prestatie, dus dat is echt gaaf. Gefeliciteerd! Dankjewel. Hoe is het? Prima. Meijel heeft een hem gewonnen. Meijel heeft een hem gewonnen, ja. Dat is fijn, hè? Sinds, wanneer hebben we hem de laatste keer... 54. 54, moet eens kijken. En nou weer. Ja, 65 jaar geleden. Ja, zo lang is dat geleden, ja. En je hebt ook ongelooflijk goed gepresteerd. Ik heb zeker, ja, ik doe niks meer als de rust bewaren in het zestal, hè. Ja. Dat doe ik. Hoe heb jij de rust kunnen bewaren? Ik doe de rust bewaren omdat ik al zoveel jaar bij de schutterij ben. Ik heb zelf jaren in het zestal geschoten. En ik geef nu meer de jeugd, geef ik meer, hè. Dat kan ik gaan schieten. En ik doe ze mee begeleiden. En dat heeft goed uitgepakt hier vandaag. Ik kreeg daar felicitaties. Kijk, Piet. Nou, hou hem. Nou, hou hem. Dat is een collega shutter waar ik jaren mee geschoten heb. Gefeliciteerd! Dankjewel, dankjewel. Oh, wat ben ik toch blij. Ja. Ik zie het. Ja, dat is echt... hadden we nooit meegemaakt. En nou hebben we het. Hè? Nou hebben we het gewonnen. We hebben veel samen geschoten en nu de jeugd erbij. En dat is goed. Mooi, gefeliciteerd. Dankjewel, hè. Dit is een van die shutters. Gefeliciteerd! Ja, dankjewel. Een mooie receptie. Kost je het nog aan? Nee, net niet meer. Te spannend. Oh, ze hebben hem. Ze hebben hem. Proficiat. Dankjewel. Wow. Nou, door lading, hè. Nou, gewoon een feestje bouwen. Dat mag ook wel. Ja, dat gaat ook gebeuren, dat weet ik zeker. Hij staat op een kop. Ja, dat denk ik wel. Dat verwacht ik wel. Ik ga even afgelaten worden. En terecht, gefeliciteerd. Ja, geweldig. Super, super. Goed zo, Bentje. Top, dankjewel, Scha. Geniet ervan. Wat een geweldige prestatie van Willy Broders. Een zestal wat zo vastgoed als het moest, hebben we eerder geconstateerd. Maar dat nog meer, want om in de finale te komen moesten bij de goede huren. En dat hebben ze laten zien met dit zestal, met twee erg jonge meisjes erbij die heel vast in de rij meischoten. Nou, een geweldige prestatie. Voor de eerste keer vanaf 2000 weer in onze gemeente, als de veelmatige gemeentes mij telt. Maar vooral ook vorig jaar bestaat PLMA's 10 jaar. Wat een mooie combinatie dat Willy Broders mij naar PLMA's heeft gehaald. En daar verdienen ze een dikke proficiat mee en een groot compliment. Ja, laat ik eens huren. Geweldig toch? Na 65 jaar mag dat toch wel. Hè? Hebben we toch een Hoe was het de spanning, de laatste minuten of de laatste oren zelf? Ja, die gingen er sowieso vanaf, dat wist ik.
Jij wist het? Ik wist het. Ik heb de hele week mee geoefend en er is geen één slecht schot bij. Wat is de kracht van dit team? Die zijn super. Die waren echt super, geweldig. Die waren standvastig. Dat heb ik gezien. Standvastig en geen schrik. En nou gaat Geen het, spanning, nou niks. gaat het dak eraf in mee al? Dat dak gaat eraf. Allicht. Dat gaat eraf vandaag, dat dak. Feesten nog, hè? Dat dank je wel. Zeker doen. Dank Kom u. je nog naar Meil dan? We komen zeker naar mij al toe. geweldig. Ja, tuurlijk. Hoe is de ontlading? Ja, ja, gaan we horen ervoor. Ja. Net samen met de dochter. Ja. Ik heb altijd gezegd van, ja, we komen ver, maar dit had ik nog echt niet verwacht. Ja, belachelijk. Gefeliciteerd. Dankjewel. Proficiat. Hoi, Gefeliciteerd. dankjewel. Hoe is het? Ja, het gaat, John, euforie, blij, noem maar op. Wat is de bloeddruk? Ja, dat weet ik niet. Nee, goed dingen, goed. Gewoon goed. We hebben nog woensdag en donderdag hebben we nog geoefend en dat ging ook perfect. En we gingen erin, we gewoon kijken hoe ver dat we komen en dan zien we wel of dat we de middag halen in de pauze of niet. En ja, je ziet wel waar we nou staan. Je ziet gewonnen. We zijn gewonnen, ongekend. God, zo dikke. Oh, mooi. Echt. Dit is, je zit al zo lang in de vereniging. En als je dit kan bereiken, of ja, samen met allen, want ik doe het niet alleen, hè, maar een keer vierde geworden, we zijn een keer zesde of zevende geworden, negende geworden, 11e. Maar dat dit gebeurt, ja, dat is gewoon geweldig. Echt mooi. Twan, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, mooi. Ja, het moet nog even binnenkomen, maar ja, geweldig wat ze gedaan hebben. En daarmee een nieuw team, jong team, ja, petje af. Ongelooflijk. Ja, ongelooflijk. Ja, die twee pupillen van ons, dat die zich zo kranig geweerd hebben. Ja, ik ben gewoon in één woord geweldig. Echt. Meil heeft hem gewonnen. Ja, we hebben hem. Lang nooit gekeken en nu na 65 jaar hebben we hem weer terug. Ja, mooi. Ja. Met wat voor gevoel staat zij? Oh, heel blij. Ik heb mijn zweethanden door het Nijs allemaal gevolgd. Een mooi verslag van PNM en L1 wat ze gedaan hebben. En, ja, ook mooi hoe dat ze dan zo meeleven met name met de jeugd die bij ons dan in het team mee aan het schieten waren. Dat de commentatoren ook blij waren als juist die twee de punten eraf van. Ja, dat doe echt goed. En ja, daar kan ik als vader van een van de twee alleen maar grut zijn dat ze hem daar geflikt hebben. Maakt dat extra trots? Dat maakt me extra trots, maar ik was sowieso al trots op ze. Zeker. En nou, flink vierste, nog Meil, goed onthaal verwacht ik. Ja, dat denk ik ook. Daar ga ik tenminste wel vanuit. Meil kennende zal de hartstikke goed komen, dat weet ik zeker. Het OLS 2019 wordt mede mogelijk gemaakt door de Haardstede, Auto Hendricks en de gemeente Peel en Maas.